Welkom mensen, welkom bij de Dutch Gaming Show. En vandaag doen we een nieuwe Let's Play. Let's Play, een nieuwe Let's Try. Van Don't Starve. Don't Starve is een survival game. Nou, Don't Starve betekent natuurlijk, nou, niet uithongeren. En dat moeten we ook zeker niet doen. En ik laat even zien de eerste paar dagen of dag. Misschien wel maak ik meerdere afleveringen van deze Let's Try. Want op de eerste nacht kom je niet zoveel tegen wat deze game allemaal te bieden heeft. En dat, ja, ik wil wel een beetje laten zien. Nou, pak je wat gras, berries, wat takken. Je hebt hier, nou, de dag. Dit is de overdag. Dat gele. Hier hebben we de rode gedeelte, dat is avond. En de blauwe is nacht. In de nacht, je moet vuur hebben. Zo niet, ja, dan ga je gewoon simpelweg dood. Dus dat is wel belangrijk. Om vuur te hebben. Hier mooi wat takken. Dan hebben we hier de maag. Nou, dat is dus je food. Nou, dit is hoeveel levens je nog hebt. En dit, hè. Dat is sanity. Als je sanity, volgens mij rond, kijk, hoeveel hebben we? 200. Bij de 125 komt, dacht ik. Of 150. Dan word je dus een beetje gek. En dan ga je dus dingen zien die er helemaal niet zijn. Oh, nou, nou, om deze omhoog te krijgen, de maag, is natuurlijk door te eten. Om je levens omhoog te krijgen zijn verschillende items voor. Ja, om je sanity omhoog te halen is door middel van de... Kijk, kan ik wel iets maken? Ja. Is door middel van bloemen te plukken. Oké, hier hebben we de... Ja, de crafting dingen. We maken een axe. Ja, je hebt echt campfire. We hebben echt heel veel nodig. En je kan hier zoveel dingen mee doen. Dus laten we een boompje gaan hakken, omhakken. Don't Starve kun je kopen op Steam. Echt een aanrader voor een game als je van survival games houdt. Het is een hele moeilijke game, moet ik zeggen. Ik heb nee, ik wil gras. Ik heb heel lang dit gespeeld en ik ben nou met mijn eerste poging bij dag 18 gekomen. Ik kan zelf ook de wereld kiezen van, ja, ik wil meer dit, ik wil meer dat hebben. Dat kun je allemaal ook zelf doen, maar ik heb nu gewoon op default staan. Oké, ik heb eigenlijk stenen nodig. Dus ik hoop dat ik die kan vinden. Je ziet ook die vogels, die kun je allemaal vangen. Je kunt die vogels opeten. Hier hebben wij een rabbit hole. Je kan natuurlijk daarmee de rabbit ook vangen. Dat is ook mogelijk. Maar ja, als je teveel zoals de rabbits dood of de vogels, dan krijg je een boss achter je reet aan. Dat wil je ook niet. Ik hoop dat jullie het wel een beetje goed kunnen meemaken. Want ik heb hier wel een beetje lag aan mijn kant. Mijn laptop is niet de beste. Dus ik moet het maar een beetje met lag doen. Het zij zo. Oké. Waar ik nu op loop. Dat is een road. Daar kun je veel sneller mee op lopen. Je hebt deze. Deze zijn natural roads. Maar je hebt ook stenen. Oké.
voordat ik de, voordat we naar de nacht gaan, hier hebben we een wormhole. Wat dit is, als je erin springt, dan kom je op een andere locatie uit. Oh, en hier hebben we de Pikmin. Ja, je kunt ze nog niet zien, je hoort ze wel. Even kijken. Ah, dat is maar een klein stukje. Oeh, hebben we hier steen? Hebben we hier steen? Hé, hey, wat is dit? Oh, hebben we hier de eyebone. Pak hem op. Als we deze pakken, krijgen we iets heel goed. Je hoort hem al. Hier hebben we... Kom op. Ah, sapling. Ga aan de kant. Hier hebben wij... Chester! Het is een lopende kist. Oh. Echt heel handig. Oké. Okay. Nou, dan ga ik maar wat bomen doen. Even omhakken. Want we moeten wel genoeg spul hebben voordat de nacht komt. Hak, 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 hak. Het liefste heb ik een fire pit, nou, maar heb je wat steen nodig. Maar dat heb ik nu helaas niet, dus ik moet een normale kampvuur maken. En met een normale kampvuur, nou die gaat nadat de nacht voorbij is, is die, brandt die gewoon weg. Met de fire pit, die blijft voor altijd, dus dan kun je een permanente basis mee maken. Oké, okay. Die logs. Meer heb ik nog niet nodig. Oké. Okay. Wat zit hier beneden? Ook weer zo'n klein stukje. Je hebt verschillende biomes, zoals je al hebt gezien. Dit is de forest. Maar je hebt ook... savanna. Nou, normale gras. Je hebt echt een woestijn. Grasland, een moeras. Oké, okay, nu heb ik echt. Oh. En laat ik een kampvuur bouwen. Kom maar. Nu hebben we een kampvuur. Je kan deze zo rauw eten, maar je kan ook het eten koken. En dat ga ik even doen. Nee, niet eten. Ik zeg koken. Kom maar. Kook. Nice. Vind dat niet zo leuk om hiermee te gaan spelen. Nou ja. Nu hebben we roasted berries. Die kun je ook eten. Kom maar. Eet. Zoals je ziet gaat mijn food omhoog. Zo. Ja, dat groene hier. Dat betekent hoe goed hij nog is. Als hij geel wordt dan kun je hem nog wel eten. Maar dan is hij minder effectief. En je kan hem ook... Als hij rood wordt, zie je, dan zijn ze al helemaal... Ja, verrot. Oké, okay. Je kunt verschillende dingen gebruiken om meer ja, om het vuur hoog te houden. Gebruik allemaal pinecones. Dan wordt het zometeen nacht. Pak even wat meer hout. Omdat ik niks te doen heb deze nacht. Ja, de eerste nacht, je zult niet veel anders doen dan een beetje staan. Helaas. Omdat. Ik kan het even laten zien trouwens. Hopelijk ga ik niet dood. Als ik hier in het donker sta.
En kijk. Something bit me. Ik ben de helft van mijn leven kwijtgeraakt. Meer dan de helft. Dus je wilt niet in het duister blijven zitten. Ik ga maar even wat eten. Beetje levens erbij. En petals, volgens mij helpen die ook een beetje. Nou, 64. Het is een beetje omhoog gegaan. Dus ja, je wilt niet echt in het donker zitten. 5%, oké. Okay. Bijna. Wacht is bijna voorbij. Schiet op. Oh ja, hiernaast kan ik wel uitleggen. Hier hebben wij. Kun je zien wat voor nacht het is. En er kunnen dus verschillende dingen gebeuren op een nacht. De enige die ik nog heb meegemaakt is de volle maan. Dan veranderen de pigmen in werepigs. Ja. In plaats weerwolven, weervarkens. Ja. Er zit een autosave functie in. Wat ook echt heel handig is. Dus nu gaan wij weer verder exploren. Ah. Kijk, daar zijn de pigs al. Je kan ze aanvallen, maar dat doe ik meestal niet. Alleen als het echt nodig is. Je kan wel hele goede items met hun, ja, wanneer ze dood zijn, met van hun maken. Wat zit hier boven? Ik hoop dat jullie geen lag hebben. Want ik heb wel een beetje. Niet echt heel erg. Oeh, kijk. Hier hebben we een skeleton. En heel vaak ligt er echt hele goede items rondom skeleton heen. Deze keer alleen maar wat twigs. Maar ja, ik heb ook heel vaak genoeg gehad dat hij echt goede items en armor had. Kijk, dit is een normale road. Daar zit een ja, natural road. Hier hebben we een beehive. Die wil ik nog lang niet aanvallen. Oeh. Wat hebben we hier? Wrapped mushrooms in een rondje. Volgens mij kon je er wel iets mee, maar ik ben vergeten wat. Hier hebben we een pond. Als we een fishing rod hebben, kun je dus daarin vissen en vis vangen. Dit moet ik nog laten zien, de map. Kijk, we hebben dit stukje geëxplored. Toen zijn we hier naar boven gegaan, zijn we daarna gesprongen, kwamen we hieruit en hebben dit gelopen. En nu gaan we in nog een wormhole. Je hebt verschillende characters. Oh, dit zijn die dingen. Ik dacht aan iets anders. Oeh, schrok al. Het zijn ook al een paar keer komende hellhounds. En daar word je niet blij van. Als je niet goed voorbereid bent. Oké. Wat flowers pikken. Plukken. Want dan heb ik weer wat sanity erbij. Dit is een hele moeilijke. Ja. Ik vind het persoonlijk best wel een moeilijke survival game. De eerste dagen zijn niet zo erg. Maar des te langer de game duurt, hoe moeilijker het wordt. En het wordt echt veel moeilijker.
Waarom heb ik altijd problemen met steen te vinden? Daar heb ik altijd last van. Ik ga hier wel langs. Je kan ook bijen vangen en vlinders. Je kan met de bijen kun je dus zelf een ja, hoe noem je zo'n ding? Een beehive maken, een bijenrek. Ik weet niet precies hoe het heet. Maar dan kun je dus honing, honing van ja, harvesten. En met als je de vlinders vangt, kun je zelf bloemen vangen. Nee, planten. Hoe dat werkt, geen idee. Maar het werkt dus. Ah, kijk. En dat zijn beefalo's. En beefalo's. En nou, die laten dus poep vallen. En wat heb je met poep nodig? Nou, je kan ook farms opzetten en zo. En ja. Wanneer je die farms hebt, dan kun je dus zelf ja, eten maken en zo. Je kan ook met een schep, kun je bijvoorbeeld deze planten, die berry bushes en die takken en zo, die kun je dan gewoon verplaatsen. Wat echt heel handig is. Dan kun je, als je een permanente basis hebt, kun je alles daar naartoe verplaatsen. Nou, ik laat wel zien waarom ik nog niet voorbereid ben om dit te doen. Let op. En oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ren! Zijn we in één klap al die levens die ik net had, allemaal in één keer weggehaald. Dus nee, dat is niet zo handig. Maar ik laat het hierbij nu. Als jullie meer willen zien, laat het weten. Maar ik dacht, ik laat dit even zien. Ik ga nog een tweede episode laten zien. Maar dat zijn we op een hele... Ja, Winston. Maar dit laat ik dan zien wanneer we rond, nou ja, dag 16 of zo zijn. Wanneer ik veel meer heb. Oké, mensen. Bedankt voor het kijken. En tot ziens.